We zijn te gast bij de Frietboutique in Rotterdam, want daar hebben ze iets bijzonders op het menu staan. Frikandel. Namelijk friet met zuurvlees uit een 3D-printer. Ja, u hoort het goed, een driedimensionale printer. Heel lekker. Warmen we even op. Het is volledig vegan en het wordt hier als volgt bereid. Ja, het is een heel ingewikkeld proces. Het zijn allemaal natuurlijke en dus plantaardige ingrediënten waar het van gemaakt wordt eigenlijk. Dus denk aan soja, verschillende kruiden. Om de kleur van het vlees toch natuurlijk te hebben, voegen ze bijvoorbeeld bietensap toe, zodat het toch op vlees lijkt. En eigenlijk alle ingrediënten stoppen ze bij elkaar en dan wordt het laagje voor laagje geprint. En dan komt er uiteindelijk toch een stuk vlees uit. Ja. Sinds Vera het 3D-geprinte zuurvlees op haar menukaart heeft staan en later daarmee ook een prijs won, werd ze overspoeld met reacties. Maar dat gaat dan vooral over mensen die vegan zijn, die het dan wel leuk vinden en die mensen die wel vlees eten, die zeggen van, oh, je gaat toch niet zoiets geks eten eigenlijk als je niet weet waar het vandaan komt. Nou, wij weten in ieder geval wel waar het vandaan komt. Want wij Limburgers zijn natuurlijk zoervleesliefhebbers bij uitstek. Vandaar dat wij de proef op de som nemen en de Limburger kennis laten maken met deze delicatesse uit een printer. Hop. Aan uw linkerhand ziet u de friet met zuurvlees, vers van de pers vanuit Rotterdam. En rechts zien we de oude en vertrouwde variant uit Limburg. De vraag is, zien en proeven ze het verschil? Ja, dit zuurt nou, dat van dus, maar dat niet. Ik vermoed dat dat de echte is. Er liggen vorkjes klaar. Je mag geen prikken. Dat is het niet echte. Lekker moet de printer. Moeilijk? Denk je? Nog steeds deze. Juist. Die komt uit een 3D-printer. Ja, oké. Wat vind je ervan? Is ook lekker. Niet traag. Helemaal niet verkeerd. Dat vind ik het lekkerste. Nou, de. Nee hoor, alle twee lekker. Ja, eigenlijk is het wel heel nauw. Heel kort bij. Maar de prus eigenlijk aan de smaak is maar heel weinig verschil. En het gevoel in je mond, dit voelt wat anders aan. Ja. Ja, Minder lekker ook. minder lekker vind ik die, ja. Dus goed geluk. Ja. Complimenten aan de chef. Ja, vind ik wel. Maar zou je het bestellen in de frituur? Ja. Bij wijze van spreken. Dat zit er onsmakelijk goed. Ja? Ja, dat zou ik niet... Daar krijg je geen trek van. Nee. Nee? Nee. Oké. Dankjewel. Ja.